when the lions surrender to the sound inside, where every child is always home in all of it all. Mama, you broke. Mama, you brought me. Heb je die zelf gemaakt? Zelf gemaakt, ja. Wauw. Ja, ik ben lekker aan het schilderen en tekenen. Ik heb ook... Kunnen mensen in Woudenberg bij Amersfoort kunnen ze ook komen kijken of ze nog wat kunnen vinden voor thuis. Ik heb nu een expositie in Den Haag. Maar ik mag graag in Friesland ook eens een keer een expositie doen. Ik hoop dat het lukt. Ja, ik ben voor. Ik ben absoluut de porren. Wat is het verhaal van deze plaat? Het zijn allemaal liedjes die gewoon in het bos zijn geschreven, zo met de telefoon opgenomen. Maar dan later in de Wissoort-studio's heb ik 6 jaar gewerkt ook. Lekker opgenomen in een topstudio. Met echt topmuzikanten, Roel Spanjes op toetsen, piano, in Hammond-orgel. Ja. En Maarten Ouweneel, die speelt nu bij Danny Vera ook. Die speelt gitaar ook. En echt goede muzikant allemaal. Gelijk al het idee, dit moet op vinyl? Ja. Kan niet anders. Ja, dit moet echt op vinyl. Every day I found the truth in you. Every day I found the truth in me. Someday I will grow till my body falls.